Ja, we proberen je sterk te horen natuurlijk. Hè? Maar het wordt steeds wetter al leren. Je weet het op een gegeven moment, je weet het al niet meer. Er komen geen berichten binnen, wat dan maar net. Dus ja, stagneert al je een beetje. Hoe kom je hem die dagen terug dan? Maar we zijn nog steeds aan het zieken zelf. En hulp, en dit denk ik al in mij ziek. En zelf steeds, als je een tip kreeg in Ljout, daar rieden we zelf heen. Of we horen geen daarheen. We hebben een heel paar jongens die dus helpen. En vrouwen. Dus we proberen wel zoveel mogelijk zelf weg te doen. Net dat we stil op een stoel zitten blijven. Nee. Nou is het morgen 14 dagen lang dat Raymond verdween. Hoeveel stappen ben je hem nou verder kwam? Nou, dat is wel toevallig, want we hebben van de week weer een nieuwe camerabeeld gekregen. Want we ran vast op een kleine kerkstraat, daar weer voor het laatst jong. En dan ben er sinds juist weer camerabeelden binnenkwam dat er al op een groene weg signaleerd is. Dus nu hoop je wat we via de beelden krijgen van de groene weg richting de Aldenhoven. Dat is weer een heel oud plak als wij die jedder signaleerd weer. Ja, dat is wel in de buurt van de kleine kerkstraat, dat er verder aan is. Over de grote kerkstraat. De Doelenstraat, net Doelensteeg, Doelenstraat. En dan komt er op een groene weg komt eruit. Dus dat zijn de laatste berichten, de laatste camerabeelden. Nou, en dan proberen we daar, wij proberen we samen werken met de politie natuurlijk, wij camerabeelden te vinden. Wat er vanuit die kant richting Aldenhoven ran is. Al de Prinsentuin worden we. Ja, en hoe rint hij daar? Ja, je komt er wel langzaam, het is een bewegingscamera, dus op een gegeven moment komt er langzaam in beeld en dan zet het weer op maar hut erin. Hij begint al met de... Hij begint dan met de hut erin dan. Dus wat dat daar voor, dat snappen wij ook niet meer. En dan verdwijnt er weer het beeld van die camera. Alle beelden die je, of de meest afvallen op internet, maar op die beelden rint hij hut. Ja, tenminste op een staat die beelden in rond hut erin, dat klopt. In een kleine kerkstraat net. Daar rent er weer normaal. En dan blijkt het deze beelden dat er vanuit de Doelenstraat komt op een groene weg, dat er daarbij, we begint het rennen richting de Aldenhoven. Hij gaat richting de Aldenhoven? Ja. Daar proberen we nog weer camerabeelden te vinden. Er zit op het Sint-Oerskeef over de Aldenhoven. Er zitten de camerabeelden van de pinautomaat, de SNS-bank zit daar. Die worden opvregen. Er zit een bouwwas zit bovenop de Aldenhoven, op het plein zelf. Daar zijn beelden van. Maar die switcht om het 20 seconden. Dus dan kan je correct pech hebben dat er correct achter de aan is. Ja, maar hij gaat in de richting van het Oudehoutse Kerkhof, zeg maar. Ja. Alleen echt de beelden op het Oudehoutse Kerkhof of daar hem net. Nee, die proberen we nou weer. Want er zit op de rechterkant zit een resort, een afvoek. En er zitten wel gebouwen of kantoren. En daar proberen we nou weer beelden van te vinden. Als die meisjes alsjeblieft nog gaan. En die van die SNS-bank, die pinautomaat. Ja. Die hoe dat Aldenhovenplein kind. Of we daar nog beelden van krijgen kunnen. Ja. En dan kan je zeggen van, vinden we hem daar nog weer op. Dan kan je weer verder komen bij de route. Ja. Dan kan dat teruggaan is. Ja. Het bleef een heel raar verhaal. Ja, dat belooft het ook. Zonder meer. En dat nu ik in één keer nou plotseling weer beelden opdoeken. En dan ben je alweer 14 dagen verder bijna. Nou wordt er ik in het wetter nog zocht. Waar ga je hem nog van uit? Ja, we hopen nog steeds, tenminste een blauw net volle scenario's hoor, maar dat er misschien toch nog mij is, als we in de auto stapt is, dat er op zo'n manier de stad uit verdwenen is of ergens zit. Maar dat hoop je natuurlijk nog, dat zoiets gebeurd is. Ja. Want we verwachten echt net meer, want het kan natuurlijk nog, maar dat er in het water leidt. Dat verwacht je hem net. Nee. Want je hebt eerst in oren, of de politie het in oren richtingen zocht. Hoe giet zoks? Ja, de politie weer wordt gefixeerd op het water, nog steeds wel. Maar we zijn ook van, je moet ook de andere kant uit zitten. Net alleen nog op het water. Ik trouwens daar dan beelden verzamelen. Dat is in het burg toch, iedereen had wel camera's te hangen. Ja. En het feit dat hij hut rint, hel je hem daar wat uit? Nee, dat zullen we net weten. Waarom had er al deze hut rint? Je flauw idee. Nee. Zo zei je hier zoeken naar maar. Ja. Het kind toch net wezen dat hij dat stritje net vinden kon waar die Bram binnen. Nee, dat geloven we nooit. Het zou bekend wie in ze wel in staat. Dat geloven we net. Ja. Nou is elke nien is ontziekjen. Ja. Protte jaren die werden organiseren.
En die famkes uit de heide, die doen het al hier supergoed. En ze zijn goed bezig met weer mijn ploegje te zieken. Dus dat is geweldig. Die wil ik graag bedanken. Hè? Sowieso. Maar dan weten ze ook wel dat het goed zit. Ja, dat gevoel van dat elke die in mij leeft, dat viel je hem wel. Ja, dat is ongelooflijk. Ik krijg ook al warme berichten. En ze brengen bloemen en iedereen wil wel helpen. En iedereen helpt ook. Iedereen short bloemen mee. En we krijgen nog tips van mensen die trolley out fietsen. Die zeggen, morgen fietsen we daar en morgen geven we daar deel. Dus ze letten al je wel op. Dus, het leeft wel in de stad, wat we begrepen. Ja. Hoe leven je hem deze 14 dagen nou al? Hoe gaat dit? Want Nou, we zeiden, de krijgen we op een pauzeknop. Een ouderwetse pauzeknop waar je indrukt pauze en dan staat alles stil. En er gebeurt niks. En dan totdat je zegt van, nou kunnen we verder leven. Het gaat al je om die heen, het gaat heel hard. Er krijgt al je berichten binnen. Dus rust is er net. je dat leven net. stiet stil. Ja. Het gaat wel trouw, het leven gaat wel trouw, maar toen krijg je geen rust. Het gaat heel apart al hier. Ja, want je weet ik net, ja, je kan ik niks verwerken. Nee, nog net. Maar dat wil ik net. Nee. Dat wil ik net. Bloot hoop. We hebben nog steeds hoop. Ja? Ja. Want de laatste heus wel berichten, ja, ik kan al in berichten ben, die is al lang voor het west, of die is al lang voor het west, die hoop die bloot. Sowieso. Dan maar weer eens een teken hebben. Maar dit, zoals ik zei, dit beeld van juist eronder, weer een teken. Dat je nog wel hoop horen moet. Ja. En dat we weer een stapje verder binnen. Ja. Want waar hoop je hem dan op? Nou, dat is sowieso wat tussenkomt er natuurlijk, dat is tussenkomt. logisch. Dat Maar, is zo. Maar is er zelfs nog hoop dat hij nog libbert? ja, dat is echt zo'n vraag. En wij geen antwoord op net. Maar je hoop houden, wow, dat bloot altijd iets over. En waar je op hoop je. Zolang je hem aan het phone had, bloot je hoop. Eigenlijk wordt er steeds lichter natuurlijk, maar dat bloot wel. Ja. Ja. Je hebt wel contact met de politie en je beziek je in oparbeiden met de politie Ja. te zieken. Ja, hoe lang gaat het ook terug? Heb je daar een idee van? Ik heb veel idee. Wij gaan wat terug. Maar de politie gaat ook terug. Maar die krijgt ook steeds minder informatie binnen natuurlijk. En de samenwerking met de politie gaat wel goed nou. Dus, maar die krijgt ook steeds minder spul binnen. Ja. En de jongens zelf die zie je nog aan beelden. Die zwaar nog steeds door de hele stad heen om camerabeelden te krijgen. Ja. Je ziet je nou naar aanleiding van de Doelenstraat, dat is wat oors de Doelensteeg, Ja, weer om camerabeelden. Dus bij deze mensen, of mensen die er misschien op dat tijdstip per ongeluk ik langs fietst binnen. ja, inderdaad. Maar er zijn wel meer mensen op die rijden auto's op dat moment. Ja, En dat er daar aan had. Die kerst op die camerabeelden ook nog ontdekken. ja. Dus en camerabeelden, maar ik mensen die toevallig op dat tijdstip ergens Ja. een jonger in een schoen hebben, Ja, dat klopt. die wordt eigenlijk vregen om hun te melden. Ja, graag. Ja. Graag. En dat je hem vregen doet om dat blonde famke. Hield dat nog hield iets? Ja, dan ben je wel nieuwsgierig naar wat het famke, wat ze hem verteld had, wat ze hen wees. Waarom er op dat moment voortran is. Ja. Zo het voortran is. Ja, wat is de sign? Ja, dat wil je wel graag weten. En je weet het, dan kan je misschien ook weten waar zacht erom. Om zijn maten of waarom, dat weten we niet. Maar dat willen we wel graag weten. Ja. En dat kan nog steeds anoniem teruggemeld worden. Het hoeft helemaal niet bekend te worden net. Als ze laten een oor bel je. Maar dat wil je wel graag weten. Ja. Nou, ja. Want het is juist duidelijk dat hij mij gaat praten. Ja, dat kan niet missen. Dat is je heel duidelijk. Ik bleef het raar vinden dat zo'n famke haar net meldt. Dat vind ik zeker. Nee, dat vinden wij ook of tenminste een van het groepje. Want ze waren daar maar, ik bleef meer dan 4 man. 4 personen. Dus had ik niet een van het groepje even reageerd van, hey, wie staan direct bij, wie had het ook wel jet. Wat er vrij had. Dat is heel vreemd, ja. Ja. Dit moet echt een nachtmerrie voor je wezen. Ja, dat is nog steeds. Omdat ik helemaal net een teken kreeg, helemaal niks. Nee. Zo is het maar. Ja, dank u wel. Alsjeblieft.